Ik heb vandaag 2 RAM-modules toegezonden gekregen voor mijn oude Medium laptop. Dat is een laptop die bijna 20 jaar oud is, maar ik had geen uitbreiding. Dat zijn 2 modules van 2 gigabyte. PC2. Ik ga een keer zien of dat dan gaat werken, maar ik ga eerst een keer die laptop opstarten, voor zeker te zijn dat het nog werkt. Want met die oude laptops weet je dat nooit. Het lijkt erop dat het opstart. Momenteel zit er maar 1 gigabyte RAM in. Windows XP draait er redelijk vlot op, maar iets wat meer RAM zal er wat extra swing geven. Even kijken of dat al goed opstart. Zo, dat start perfect op. Dat ziet er echt goed uit. Dus gaan we dat weer afsluiten. Ja, ik moet hem eerst laten opstarten voordat ik hem kan afsluiten. Ik vind dat het nog redelijk snel opstart. Het staat er nog als veel software op. En dan gaan we de computer uitzetten. En dan gaan we dan aan de onderkant kijken hoe dat we die RAMs gaan vervangen. Ik weet niet of die laptop 4 gigabyte zou aankunnen. Dat weet ik niet. Maar dat zullen we direct zien als we die lapjes installeren. Gaan we een keer losschroeven. Ze zullen er niet uitvallen met al die schroeven. Dat is het model MD 96500 of de WIM 2040. Gaan we er opzij gooien. De rams gaan er zo uit. Gaan we opzij gooien. En gaan we die nieuwe rams hier insteken. Mogelijk zou er maar 1 latje van werken, want bij die oude laptops die adresseren niet te veel geheugen. Ja. En dan gaan we nu de tweede ook insteken. En dan gaan we erop starten. En dan gaan we dan direct het verschil zien hoe dat dan zou werken. Zo, die zit daarin. En op hoop van zegen ja, zoals verwacht, met 4 gigabyte werkt dat niet. Ik had het gedacht. Maar ja, gaan we dan 1 latje eruit nemen. Ik ga toch voor zekerheid een keer een oud latje insteken van 500 gigabyte. Kijken of... Het kan ook altijd zijn dat er een latje kapot gegaan is, want dat zijn oude latjes. Ah, dat start op. Ga ik hierin. Installed memory 2 gigabyte. Je ziet daar extra latjes niet in. Dus
En we hem afsluiten. Er kan helaas maar één luidje in. De rest wordt niet herkend. Ik had het verwacht. Bij die oude laptops is dat zo. Maar ja, het is trouwens beter dan 1 gigabyte. Het zal iets of wat betere prestaties geven. Windows XP heeft niet veel nodig. Want op 1 gigabyte draait dat redelijk goed. Zodoende ben ik toch al heel tevreden dat er al iets wat meer in geheugen in zit. Dat is een laptop die ik zo ga gebruiken om een programma aan te sluiten voor oude IC's, ROM's te programmeren. En ik heb een schema gezien voor een RAM-tester die ook enkel onder Windows XP werkt. Zodoende zou dat laptopje daarover kunnen dienen. Want dan breekt mij nog een goede RAM-tester. Ik heb een RAM-tester gemaakt. Deze hier. En maar dat is enkel voor de... laat me je denken welke... De 16256 en 1664. De heel oude RAMs. Maar ik wil graag een RAM-tester hebben die meer RAMs kunt testen. En ik heb een schemaatje gezien op het internet. Die samenwerkt met XP en dat ik veel meer soorten RAM kan testen. Omdat ik me bezig hou met dat in elkaar te steken. Dat zijn allemaal zo van die leuke projectjes. Het is nu toch nog altijd winter. Ik kan niet echt buiten. Het is triestig weer. Maar ja. Dan wil ik het nu opstarten. En dan heb ik gezien hoe snel dat dan nu werkt. Ja, dat zijn geen slechte laptopjes. Daar zit een vingerscanner in. Dat is zo'n systeem dat je met je vinger moet opwrijven. Tot nu toe ligt nog toe te booten. Ik heb nu toch 1 gigabyte extra reserve. Ik ga een schaakspel opstarten. Dat is een Frits 7 is een zwaar schakelspel. Ik heb een keer geïnstalleerd. Ik dacht dat dat goed draaide, maar ben er niet meer zeker. Ik doe wel eventjes voordat het opstart. Het is... Oké. Spelen met Frits. Oh ja, zie. Mijn muis gaat nog beter. Ja, dat is prima. Zo. Maar, dat is ook een spelletje die ik graag speel, dat is Luxor. Paars.
Ja, nee, ik ga daarmee stoppen op te blijven spelen. Zo, en dat werkt allemaal goed. Voilà. Ik ga nu afsluiten. 2 gigabyte is meer dan genoeg. Meer moet dat niet zijn. Hij werkt op 1,73 gigahertz. Ja, het is in orde. Ik ben content. Zo, dat mag afgesloten worden. En ga ik het filmpje nu nog posten. Bedankt om te kijken. En u ziet, jammer dat ik geen 4 gigabyte kan insteken, maar geen nood. Het werkt goed. Meer moet dat niet zijn. Doei doei.